my god! Wil je met me trouwen? Oh, echt? Hallo allemaal, ik ben Rutger en wat leuk dat je naar deze allereerste Battle of the Flavors video kijkt. De komende weken strijden wij namelijk tegen Gio in de Battle of the Flavors om te bepalen welke nieuwe Fanta smaak nou het allerlekkerste is. Gio is team Blood Orange. Ik krijg het bijna niet uit mijn mond, laat staan erin. En wij als familie zijn natuurlijk team Peach Apricot. En wij kunnen deze strijd alleen maar winnen door de komende weken met z'n allen als familie samen te werken. Dat kan door op al onze Team Peach Apricot foto's en filmpjes te stemmen op de Instagram pagina van Fanta. En dat is Fanta_NL. En dat hebben jullie afgelopen weken al onwijs goed gedaan, want we staan best wel heel erg voor op Gio. Maar dit is niet het moment om lui achterover te gaan zitten. Nee, de strijd is nu pas begonnen. Per battle komen er namelijk nieuwe posts op het Instagram-account van Fanta. En degene met de meeste likes krijgt 1 punt. En heeft dus eigenlijk de battle gewonnen. Maar degene die aan het einde van alle battles de meeste likes in zijn totaliteit heeft, die verdient nog eens een keertje 2 extra bonuspunten. Oké, dan is het nu tijd voor de allereerste battle. In deze eerste battle van Battle of the Flavors draait het om wie maakt de tofste campagneauto? Alright jongens, het is zover. Vandaag ga ik de Fanta Campaign Car ontwerpen en ik heb er ontzettend veel zin in. Dit is de auto die ik helemaal mag gaan verbouwen, ombouwen, weet ik het wat allemaal. Ja, dan wel een grote versie natuurlijk. Dit is de schaalversie. Ik strijd natuurlijk tegen Gio en ik wil de strijd gewoon keihard aangaan. En hoe kan ik dat beter doen dan deze auto om te bouwen tot trouwauto, zodat ik met Jultje, de vriendin van Gio, kan gaan trouwen. En nou, niet alleen met de vriendin van Gio, ook nog eens een keertje met de smaak. Het wordt de meest romantische dag uit mijn leven. Alleen één probleempje. Jultje weet nog van niks. Gio weet natuurlijk ook van niks. Dus ik moet er nog ten huwelijk vragen. En ik hoop gewoon dat ze wil. Dan kan het idee doorgaan. Dat merken we vanzelf. Ik ga er gewoon maar eventjes facetimen. Ik ben gewoon zenuwachtig. Hoi. Hallo. Oh, dit is... Ik weet niet hoe... Ja, oké. Ik ga het maar gewoon vragen. Jultje. Wil je met me trouwen? Ja hoor. Yes, yes. Oké, top. Dan gaan we een trouwauto ontwerpen. En dan... Zodat we met elkaar kunnen trouwen en met de smaak, Peach Apricot. Hou je van rozen? Jazeker. Weet je wat? Ik ga aan de slag met het ontwerpen van de auto. Het komt allemaal goed en dan zien we elkaar op de dag van de bruiloft. Jazeker. Maar tot die tijd echt niks tegen Gio zeggen, ja? Oké. Doei. Let's do this. Jij bent trouwambtenaar, toch? Ik wil heel graag een prachtig boeket bestellen. Nou, het moodboard is af. Ik ben er heel erg blij mee. Ik denk dat ik de juiste sfeer wel te pakken heb. Alleen, het is natuurlijk nog wel eventjes behoorlijk wat werk om dit allemaal op zo'n auto te krijgen. Maar daarvoor heb ik een designer gevonden. En die gaat me daarbij helpen. Oké, Rick. Jultje en ik hebben heel veel gebrainstormd. En het resultaat zie je hier achter je. Dus dat is een beetje de sfeer waar we naar op zoek zijn, want we gaan dus trouwen. Maar misschien moeten we beginnen met de kleur. Ik zou kijken naar een kleur inderdaad, of je een bepaalde kleur in gedachten hebt. Een kleurenwaaier meegenomen. Ik vind dit, hier, dit is wel een beetje de kleuren van de smaak eigenlijk. Ja. En dat pastelachtige, dat werkt misschien ook wel. Ik wil het wel eerst op de auto zien natuurlijk. Uiteraard, nou dat dus kunnen we doen. Oh, zou eventueel kunnen. En zoals je ziet, er zit ook een beetje een zijde textuur in. Oh, inderdaad, wat van een beetje een trouwjurk. Ja, een jurk inderdaad. Stijl inderdaad. Ja, heel leuk. Ik wil er, tenminste, Jultje is gek op rozen. Kijk, dit is een beetje de lichtroze roze. Juist. Nou dan, we hebben nog wel eventjes om dat te fine-tunen, maar dit vind ik al echt geweldig. Ik word al helemaal verliefd gewoon van binnen als ik dit zie. Dan zie ik over een week het resultaat. Nou, dat moet helemaal goed. De trouwdag. Oh my god. Alright jongens, ik ben in Amsterdam op de locatie waar ik zo meteen, of eigenlijk nu, mijn auto, mijn trouwauto die ik zelf heb ontworpen voor het eerst
Ga zien. Ik ben onwijs benieuwd. Hij kan elk moment hier komen aanrijden. Ik hoop dat hij vet is. Ik zie nog niks. Ik wil hem zien. Nu, kom op. Oh my god. Oh my god, er zit een taart op. Wauw. Oh, dit is zo cool. Oh, wat vet. En mijn logo. Heel cool. Wat zit hier allemaal? Huh? Is dit een loper? Wauw. Dit is toch geweldig? Even naar mijn auto hoor. Een geweldig Just Married bordje. Zo, een trouwverwend pakket zo te zien met roze toiletpapier. En nou, allemaal ballonnen, bloemen en een roze coolbox om natuurlijk de Fanta Peach Apricot blikjes in mee te nemen voor de romantische lunch die ik hopelijk straks met Jultje ga hebben. Maar het belangrijkste is natuurlijk eigenlijk hoe je erin zit. Wauw. Dit is zo cool. Een roze pluche stuurwiel. Dit voelt heerlijk zacht. Afgewerkt met pareltjes. Heel erg mooi. En deze slingers dan. Nou, die maken het wel helemaal af. En tot slot zie ik nog deze prachtige trouwboeket liggen. Ik denk dat het tijd is om deze zo meteen aan Jultje te gaan overhandigen. Let's go. Dag schoonheid. Hey lieverd. Zo. Zijn we dan? Onze grote dag. Eindelijk. Vind je het mooi man. Heel origineel. Ja, kijk, we staan bovenop. Oh, dat zijn wij. Ja, ja. De auto heeft nog een aantal verrassingen, maar die zal je straks zien. Dus, nou, neem plaats. Let's go. Let's go. Nou, het is bijna tijd voor onze huwelijksceremonie. Ja, en ik heb een beetje lopen nadenken van wie zou ons dan moeten gaan trouwen. Heb jij misschien een idee? Ik zou het echt niet weten. Nou, ik dacht dus, hoe grappig zou het zijn als Paul, oftewel King Alert, ons zou trouwen. En ik heb ook op Instagram Story gevraagd aan jullie of jullie dat grappig zouden vinden. En massaal werd er gezegd ja. Dus ik heb zometeen een verrassing voor je. Oh, heerlijk. Paul staat klaar. Hij staat op ons te wachten. Oh, heerlijk. Laten we gaan. Yes. Zo. Ik ben wel echt heel erg benieuwd wat Gio hiervan vindt. Ja, echt hè? Heb je het hem verteld? Ik heb helemaal niks verteld. Nee. Oh, wat erg. Heb je het echt geheim kunnen houden? Ja, alles. Echt. I know. Maar ik wil zijn reactie juist weten. Nou, kan toch? Ja, wat dan? Ja, dan gaan we bellen. Maar dat is te erg. Oké. Okay. Nee, we gaan het doen. Ja? Ja. Oké. Okay. Wat vind je van de jurk? Wat is het? Ja, ik heb nieuws voor je, maar ik ga vandaag met Jiltje trouwen. Serieus? We hebben een trouwauto, we hebben alles geregeld, we hebben een hele leuke trouwambtenaar, die komt zo meteen. Echt? En we gaan vandaag met elkaar en met Peach Apricot trouwen. Dus sorry. Oké, okay, nou, fijne trouwdag, hè. Dankjewel. En team Peach Apricot stemmen, hè, met het weetje. Nee. Doei. Doei. Nou ja. Hij had het echt niet verwacht. Hij heeft niet gezegd dat het niet mocht. Nee, precies. Ik denk dat we maar naar het altaar moeten gaan. Jultje Tieleman neemt u aan.
tot uw wettige echtgenoot, Rutger Veurtje Vink. En belooft u trouw alle plichten te vervullen die de wet aan de huwelijkse staat verbindt. Wat is daarop uw antwoord? Ja. Rutger Veurtje Vink neemt u aan tot uw wettige echtgenote, Hieltje Tieleman. En belooft u trouw alle verplichtingen te vervullen die de wet aan de huwelijkse staat verbindt. Wat is daarop uw antwoord? Ja, heel graag. En dan Rutger, de ringen. Hij past. Dan verklaar ik u als ambtenaar van de burgerlijke stand van de gemeente Piets Apricot tot man en vrouw. Dan mogen u nu de smaak proeven. We hebben er een nieuw familielid bij, Hieltje. Hoe voelt het nou om bij de familie te horen? Ja, fantastisch. Ja, ja, ik weet het al jaren natuurlijk. Onwijs bedankt dat je vandaag met mij, maar ook natuurlijk met Peach Apricot wilde trouwen. Als jullie ons willen feliciteren met ons geweldige huwelijk, dat kan in de reacties. Laat even iets achter. Misschien kun je een leuke shipnaam voor ons bedenken. Iets van... Vieltje. Ja, bedenk iets leuks. Maar wat nog veel belangrijker is, ga nu naar de Instagram pagina van Fanta. Dat is Fanta-NL. En like daar alle roze Peach Apricot posts, want daar help je mij onwijs bij tijdens mijn Battle of the Flavors. En zeker voor de volgende battle, want elke like helpt mij dan letterlijk iets verder. Maar dat zul je de volgende keer zien. Eerst gewoon alle posts gaan liken en dan wil ik je heel erg bedanken voor het kijken. Geef de video natuurlijk even een duimpje omhoog en dan zie ik je tijdens de volgende video. Maar tot die tijd, stay fabulous! Doei doei! Mwah.